hier om jullie allemaal van harte welkom te heten op de Zero Emissie Dag 2024. Ja, wat we vandaag met elkaar willen bereiken is allemaal weer een stapje zetten in de verduurzaming. Goedemorgen. Ik ben Jan Vrijblut. Bram Klaassen. Je krijgt te maken inderdaad met de zero emission zones. Dus daar, ja, daar zijn nou de dingen waar we het over moeten hebben. Inderdaad, gaan we het zelf ook doen? Welke steden gaan we zelf doen? Ja, welke kant moet je mee op? Ja, je kunt er niet omheen, hè? Dat is eigenlijk het verhaal een beetje. Het is anders dan een dieselvrachtwagen volgooien en gaan rijden. Ja, je hebt energie nodig, dus je moet misschien gaan opwekken, opslaan, op tijd kunnen laden. Dus er komen heel veel vraagstukken op die ondernemers af die een hele bedrijfsvoering raakt. Nou, we zijn nu bezig met onze eerste wagen te kopen binnenkort. Maar daar zijn we nu een testrijden en nu komen we hier. Dus we zijn nu bezig aan onderzoeken wat mogelijkheden zijn. Alleen je zit natuurlijk wel heel erg met je netcongestie. Dus daar, hoe gaan we dat doen? Hoe gaan we, kijk, één vrachtwagen, twee vrachtwagens gaat nog wel. Maar wat gaan we daarna doen? Ik heb nog steeds de indruk dat in het lokaal, als wij op het bedrijf zijn, maar heel weinig mensen echt weten hoe het moet. En wat vindt u ervan dat TVM ook deze voortrekkersrol neemt? Nou, dat vind ik absoluut fantastisch. Dus om alles bij elkaar te brengen op één dag en alle vragen te kunnen beantwoorden. Waarom staat duurzaamheid bij TVM zo hoog in het vaandel? Omdat duurzaamheid al onze leden raakt. En als het onze leden raakt en als het voor onze leden kansen met zich meebrengt, maar ook risico's met zich meebrengt, dan is het automatisch een thema voor ons. Hoe regel je goed je laadinfrastructuur in? Hoe verkoop je je elektrische voertuig aan je opdrachtgever? Ja, er zijn heel veel vragen nog eigenlijk. Het is echt nog wel een beetje pionieren. Ja. Wij hebben als coöperatie als doel de sector te faciliteren in die hele grote transitie naar de verduurzaming. Die moet je met elkaar doen. Die kan niemand op zichzelf. Nou, en wij faciliteren dat. En dat is ook de rol die je als coöperatie hebt.